Welkom bij een gloednieuwe aflevering van Culturo TV. Vandaag zijn we wederom op bezoek bij de heren van Dada en Dodo. Dat wil zeggen, we lopen de ontwikkelingen Samsa en de man Visibaka, de man van de straat. En we hebben gezien eigenlijk in de afgelopen periode namens Culturo TV ook gecondoleerd. Desiree Delano Bouterse met het heengaan van Walter Bouterse. Daarnaast hebben we ook gehad Vellebrand Fernandes, Vellebrand BOG. Lockdown is opgeheven, tenminste ook op de zondag, dus weekend of vrij nu in Suriname. Volgens mij voor 2 weken. En daarnaast zien we ook nog een stijging van de olieprijs. SRD 15 voor een liter. Culturo TV gaat even in gesprek met Dada en Dodo. En we staan hier met Dada Fawaka, tide na zondag 3 juli 2021. En je ziet dat 3 juli na een soort voor belangrijk day, want ook is van boskoputak hier, een lockdown schreef opgeheven. Van je vier tap 3 juli disi. So, volgens mij go kom bardes matrase even mensen, familieleden daar, baru audi. Wel, firmi serep orsi tapa deja, me nou maar zijn met moeite, dus met def me gewoon niet sabita, me firmi serep happy. Van Yushi de laatste ontwikkelingen Samsa in Mama Sranang met betrekking tot kubigin nga eerste wang a lockdown opo dat want tak tapason de yuna hoselman fa yu efir a situatie dati. Wel, a lockdown opo, no een boensan. De mij vrij a kondrep chinso no een boensan niet sabita ma. Samip taki. De mij doe dansen niet sabita, de mij doe buriasan, de mij doe boensan, de mij doe buriasan, de mij doe boensan, de mij doe buriasan, de mij doe boensan. Dus bijna lockdown schreef na COVID. Mine sukuf mi de veilig, mine weer mi eden aan santi, serieus. Okay. Want unu be de one of them ook tu sabe tak, hey, lockdown, pura lockdown en we zien ook tapa social media tak ook populair ook tu. Dis nou een boensan sa regering do voor pur a weekend lockdown gide hoselman. No, boensan, a ina stop boensan sam sha regering dis do kom taken so. A regering dis sens as don, wan boensan no madu. Is dat soort boensan naar regering dis do. A pur ala de kerki man tap blantirol. Ala de kerki man de ma pur tap blantirol. Dat na ina stop boensan sam do. Ino kan de pater da lantim gi money te mon tapu of blomini of broeder of apostel. Ano kan. Je tek des ma balaste money da unum luki de piki o me collecte te sonde. Da ete yesu kuan salaris na lanti. Dat na ina stop boensan say do ya resanto ki. A ina stop boensan say do tanga no gimi. Ja. En dat we zien dat we op Chimoro Fara, dat we zien ook to die ukisabos koputak weekend lockdown op dat we zien dat olieprijs op na SRD 15 per liter. Fayushi api situatie dat die, maar ook toe kom ik de busman, hè, want de busman heeft de bezig nu de etakje en dan de ma ekoraka geconfronteerd dat olieprijs op baka. Wel, dus a oli samim tak fa oli, a oli 15 kolu. Luku, a oli opoto. Dat want tak alasan egwalok tu baka. De mij gia money so, de mij poeren so. De gia so, dus nu unu lek volk na lek wan bal, wan speelbal u de gi de man. De mij pasu, oppositie pasu komit coalitie pasu komit. Unu lek wan speelbal u de. De man si, ek jaren, ek, de me luku mo takere. Oppositie coalitie, u do sani, want no afu tonel komoro. Wan ni wabo weekend o te kasa abra, u werfu. Una wan no afu tomorrow dus u kan me ku show drapen unu de ani wabo weekend is opkomst u weer fu u gwe u lip dance ma we fair dance ma u aplas fu nu En we hier tak anu wabo weekend sakan de anu wabo weekend gidada en dodo. ani wabo weekend mus de wabo weekend say sen wa minister na nga wan dayang brom guaroko inomrei prado guaroko of ye go diete kika senego drink coffee sana rot say dati. Je tek des ma belaste mo nego drink koffie. Na nga hier gesene reise. Begin na jullie daar te bezuinigen. We bezuinigen, we poers maar zij kies toe doen. Waarom? Waarom? Bezuinig tapa bigi prado se reino. Ga met een dayang. Ga met een dayang werken. Kom luke filo bakondre. Guanga wan dayang. Dan mo luke filo bakondre. Maar nee. Alla regeren sa konda fu bij 20 prado. Of we jurde na wan matifunu. Is een rotse u stop doe desan dat die desma abu door uneshi. Lek wan las u de gidensma. Ja man. En dan we zien ook toe tak
in juli sangkomst sa wansani sa ook toemilezing meneer Iwan Wijngaarden betaken tak 1 juli na wandegi Blakkamandi hier discrimineren we niet, maar het moet gezegd worden. Het kan ook geverifieerd worden. Tak de Blakkaman ook kon tumsi op de man ook tumsi na kwaku isabi en dat ama bevinden een kwalijke zaak. Sa you affutak about a pistori disi. Bijna de man dat hij de man lijkt meneer Wijngaarden na mina tengi de man chara. Mi echt de mina man tak next voor de man dat hij de man die van hem taken. Moro bumbum san def do ina kondre fu luku de soort man dat hij. Echt serieus. Echt moro bumbum san def do en mina tengi meneer Wijngaarden in een gang wat de man. Nou een stekte maar de money sa de mij feni. Mina she de mij do bumbum san na de money na de stekte sa de ma abi. De man do niets. You know what talk about them, mina about a kondre. Meneer Wijngaarden in jullie sani. No. Dat u aba brand isabi tuf de moro reed sani samsa eigenlijk ik kan tak wan dungru gedeelte ook to tap wan voor den day fusranang BOG brong en simultaan you aba brong fu Fernandes. You na ma ook to sa etang inabirti fu Fernandes if mi aben bung of na abrasi of pe fa you ervara pistori dati of sa you denk sa kande a leiding. Het is schandalig. Het is schandalig sa Fernandes. Dus tangan nu Fernandes nog gides ma den birtis ma shori. Jullie zijn beestachtig. Appressie bron, upur desma de half 2 euro mate de osotak alas mam gwa kusawena strat. Bigis mij lonang ap chinengret ap strati. Lek na wap den gangster kondre welibi. Hey, Fernandes jong una shen jong una ma gides ma shori. Nu de golukusa waswase do drape. Waswasi tapa her presip chinengre na wap chinengre birti. U gides ma shori. Suma bigi bedrijf jong, tangan nu man gides ma shori jong. Luku van ap ota presip bron. Nooit de man tak mensen. Sorry, er appressie bron. Ube aplas not de man is na. Mina woord toe de man is in a kondre jong. Dan niet wat weekend konta. Hoe kan na toe bosu? Jullie zijn niet untouchable. Jullie zijn touchable, dat me kwe spreken ze aan. One mafia, jullie zijn niet touchable hier in dit land. Geef die mensen sorry. Tangan nu in man gides ma shori jong. Maar de man taki eva presi e brong dat man taki you must vertrek toch want dan wan gevaar is toch. Broke gides ma sai de mek des ma long of you abe over a manier voor aanpak voor des ma gi wan verontschuldiging voor alle den sandati. De man wikidens ma en naktap des ma doro. Iedereen buiten 500 meter afstand. Dis mooie waar des ma doen. Maar gides ma shori. Gides ma shori over dat me abe konde tak mensen shori. U adam o men smoko. U lei soort bigis me lonta passi ano boom. Asambe gers ma her soort horror kino jong. U gondo gides ma shori. En dan awaswasi sana awaswasi tori saya takina asut fu a presi Asukuru san de tapa presito. Me ka her san ko lai waswasi. De man denk birtis mano sabi ma usabi. We kisa informatie. O gides ma shori ala san fu na verzekeren da fab desma. Desma anosma. Jullie lopen over mensen heen. Ano boom. Me wenku ta nieuwe beweging konto. Jullie zijn niet untouchable. Dada en do de egwade untouchable. En we kon boom tranga. Une egwade chim man. We spreken aan una boom maniri. Jullie hebben geen goede manieren. Appressie bron. E fuck om mensen maar drapen op dat tangan no man gides ma shori. Jullie zijn beestachtig. Dat met wie me kan soft bedrijf. We orup dus maar op voor no bij Yusuf Moro. Mi ekar dus maar op sof no bij Yusuf Moro. Je bent beestachtig Fernandes. Jong. Ja man, oké. En dan we gaan naar het laatste topic. Want voor de laatste topic na ook toe sang bij de chinso uyere meneer Asabina schreef tak about tapi story tak. Des makis laptop na nga tablet. En desambe op mijn bestemming eigenlijk. Waarschijnlijk voor het binnenland. Maar akiswan tra bestemming. Fa you is je api story dati. Zolang er dus kom dat vast van zolang de man is komt dat via PD regering toch. U mag stellen op die soort sansie. Mevrouw Santoki in een des mapje naar binnenland de tablet. Je bent beestachtig bezig. Geef de des mapje in de sannie, zijn niet van jou. En je bent in je zak gegaan bij de sannie. Nee toch. Dat is een donatie ik kies voor het binnenland. Die des mapje naar binnenland de sannie. Des man op ching. Des ma binnenland aan osma. Des ma binnenland aan osma. Yogi dat feti. Yogi kies 100 miljoen. Die de landbouwers. Des ma tap sine prani.
Alleen al was Desma Sankiri. Jullie zijn beestachtig bezig en selectief bezig. En een nieuwe PG zal ons dondrappen. Die nieuwe PG die daar zit. Je moet niet selectief zijn. Je moet dwars onderzoeken. Want we onderzoeken zo 8 december. Zal NDP-regering doen. Onderzoeken jullie hoe VAP-gebouw tot stand is gekomen. Onderzoek hoe al die vuilniswagens in Gayadins handen zijn. Want her money oei dat wagi egwa Gayadin. Onderzoek Hoe jogis met hoe, 150. waar die 100 ton paddy is. Onderzoek hoe de politie geen eigen sleepauto heeft. Onderzoek. Ik heb veel. Je moet niet selectief zijn om alle dingen van NDP-regeringen te onderzoeken. Onderzoek ook binnen je geliederen. Het is een maffia-bende. Daar moet je kijken. Ja, altijd desma is de selectief. Selecteer ons niet in dit land. Begin in je osso, want daar is het. Hey. Het nieuwe beweging is van mij wenku toch. Oppositiecoalitie is van mij wenku. We playen begiting, we doen niks opzetten. Jullie dus we figure mopo. Voilà tous aan de drapeau op toi osso. Donc je pousse refluent. Le quoi las ou de gides me na kondre. Ja uneshina. Unu na las kunu hebi fluk dat na unu. We want bepaald smal libi jij na kondre. En mevrouw Ednel, hou je motor. Hou je mond, hou je waffel daar. Je doet niets voor die zwarte vrouwen. Zij doet die den blakke vrouw. Zeg me. Wat heb je voor die zwarte vrouwen hier in Suriname betekenen? Nul! Als een nul zit je daar. Je doet niets. Hier die je pier of eluku sabouta doet. En te weet about bouta meer NDP, dat we ziet kwam Chinsari News bij comité ook toe. Pe a kleinzoon voor bouters bij Congon. Isabi, van je a pistori, want a pistori dat se kisran aan Chinso. Wel, papa bouta me condoleren. Dat hij condoleer je papa. Je na paf kondre. Samsa no boom, maar mi no man tak next about thing. Mine tak next about authority. Maar mi condoleer je omdat mi altijd stem giu. Ik ben geen NDP'er. Mi no about is. Altijd mi stem giu. Maar zat maar met mi tegen je na mevrouw Woei. Greedy den grong, a prat grongi NPS'ers, abappers, die dat trange NDP'ers in ook iets dat heb ik jullie afgestraft. Mi no stem jumor, want pis dotti. Mi julku je kote mi mijn naam komt niet voor me. Pot neem bakka mijn naam komt. Na de soort smadisme, Alexandra Woei, Melvin Bouva, Panka, Alamala. Na de mans fokken me op. Papa bouta me wenki. Zolang in een ruim agent is op in NDP. Ano le kumoro kona makpi. Onaf komoro tu want wani wabo weekend ko uer fu de man desaf de man. Zo say nalmu we upina ulanga van a fancy foto ueri wa pasija sinds 1960 a konder de me bar konder ontwikkel. Sarana ontwikkel. We gwak doro si konder we sana ontwikkel en tot we hey. Ik meen dat ze niet tak voor de man share. Deze mannen zijn beestachtig bezig met het volk, jongen. Hoe liep desma, hoe geen desma, shoot libino. Hoe pina den bigis mak ba uno pina generatie disi. Hoe weer fu. Jong. Dada en dodo dat want taki dada ube lobing we luko baka sana de ontwikkelingen. Isabi en van sanide dan we juki sowieso baka. Ja, zeker. En mensen met baru edu. En mevrouw Santoki, geef die kinderen hun tablets. Ze zijn niet van jou, dat komt je man schreeuwen dat we gaan meer dan 800 kopen. Die den smapching, want met de zeker praat denk je sanatan. Daarom, daar heb je die dingen voor die. Ken die mensen, omdat na blakkaman ching, zeiden we pest blakkaman zo. Zou blakkaman doen in die stand? Wat zou doen? Jullie zijn niet untouchable.